Ik ben Nathalie Schade en we zijn hier op het Sun College. Ik ben daar degene die de leerlingenraad, de feestcommissie en de DJ-commissie begeleidt. En zij hebben hier het glazen huis gemaakt. Zijn daar weken mee bezig geweest, eigenlijk al sinds de zomervakantie. En ja, we hopen een heel mooi bedrag op te halen voor Serious Request. Ons thema dit jaar is net zoals bij Serious Request, Hands of Our Girls. Aan de andere kant is er vanavond een volleybalmarathon die geopend wordt. En daar wordt ook heel erg veel geld opgehaald. En de basisscholen komen hier naartoe om geld te brengen, schilderijen te brengen. En er wordt hier gewoon heel hard gewerkt om ervoor te zorgen dat mensen die het soms iets minder hebben, ook geholpen kunnen worden. En wij gaan zondag 21 december gaan wij naar Haarlem om met hopelijk een hele grote cheque daar aanwezig te zijn. En is het ook zo dat de DJ's geen eten krijgen hier? Ja, de DJ's eten niet. Die hebben ervoor gekozen dit jaar om net zoals de DJ's in het grote glazen huis in Haarlem, die daar vanavond naartoe gaan, die daar vanavond beginnen, om ook niet te eten. Ze krijgen wel drinken en uiteraard, omdat zij natuurlijk nog jonger zijn en nog moeten groeien enzovoort, houden ze goed in de gaten. Ja, en zorgen dat ze voldoende vitamine krijgen en voldoende bouwstoffen krijgen. Maar het is wel zo dat ze niet eten, ze drinken alleen. En morgen bij de opening, dus als het huis geopend wordt, krijgen ze de traditionele appel. Ik zie dat we een special guest hebben hier in het Swing College. Zou ik vragen om iemand naar de microfoon te lopen en jullie zichzelf voor te stellen? Ik ben heel benieuwd waar u vandaan komt, want ik zag er net al een redelijke check voorbij komen. Ja, onze vraag is van welke basisscholen komen jullie? Want jullie schilderij ziet er echt heel mooi uit. Wat is je naam, jongen? Hoe heet je? Ik ben 12 jaar oud. En van welke school komen jullie? Hoogplaat uit Hoogplaat. Uit welke plaats? Hoogplaat. Oh, uit Hoogplaat. Ja, echt een groot applaus voor jullie schilderij, want het ziet er echt prachtig uit. Vorig jaar was de eerste keer. Hoe is het toen verlopen? Vorig jaar is het hartstikke goed verlopen en zijn we met een heel grote cheque van 12.302 euro zijn we naar Leeuwarden geweest. En dit jaar willen we eigenlijk natuurlijk vanuit geheel West-Vlaanderen nog meer geld ophalen, om dat naar Haarlem te brengen aankomende zondag.